Maar je kan gewoon ook alleen foto's maken, Ja. hoor. Nee, we zijn aan het draaien. Dus ik moet niet bewegen of wel? Ja, beweeg maar. Ook een lucht. Wat even? Kijk, hier. Hij is onze Koen Ridder. Zo ja. En dan even met zo'n maatlelie-tocht. Wat doen die hier bij dan? Is het toch zo bestaan? Ja. Het wordt wel steeds een levensechte. Hier een beetje. Oké.